momenten die wij delen, blijft onderling. Ik vecht niet voor een check, ik maak een uitzondering. Ik sta achter mijn woord of schiet me neer. Het is heet aan het worden, bel de brandweer. Het was weer een eer, my ghetto queen. Ze is mooi en laat het de wereld zien. Sexy dingen aanpassen, draagt wat de fuck ze wil. Die chicks moet ze aanpassen, hun zijn met die andere kills. Ze schreeuwt als ik haar goed kom geven en beschik over communicatieve vaardigheden. En ik kan goed ontvangen. Ben alleen een backstabber als ik mijn meid prik van achter. Je wordt onzeker als je met je smaak komt aanspreken. Maar ze is een volwassen vrouw, kan zelf aangeven. Ze is met jou, of klaar met jou, weet je. Wikipedia was eigenlijk wel betrouwbaar als bron. Nu gebruiken ze Instagram posts. Dat zegt Tom. Sociale media verspreidt om mijn info. Het is vrij spel voor de meloot. Laten we niet etnisch, maar ethisch profileren. Een autochtoon die vrouwen slaat wordt netjes ondervraagd bij het TL Late Night. Boef werd afgemaakt verbaal omdat hij vlogt over hoe de politie hem etnisch profileerde. Leven geeft je veel vragen. Je moet niet je leven haten. Je moet niet over je leven klagen. Met wat jij allemaal doet, moet je niet over je leven praten. En jij helemaal niet, want het is saai. En ik hoef geen blootje op zijn tanden als een haai. Niks te maken met een knuffel Marokkaan of kaas Marokkaan. Het als die 2009 Campy Doku rapper schijt aan. Ik bedoel, Ali B zou misschien hele toffe goos zijn. Zakelijk ook heel slim. Geef me ook respect voor. Ik hou van zakenmannen en boys die gewoon goed bezig zijn met hun doel. Maar wat zijn muziek betreft, vind ik hem gewoon kakken. Dikke kont wanneer ik een meid sla. Voor een dikke som is wanneer ik uitga. Weer vrijdag, avond van de wijndag. Lastig gevallen worden door de politiedag. Paar 100 euro lichter en dan wens je nog een fijne dag. Mijn dag is verneukt verder, maar ik ga het je zo vertellen. Al pak je al mijn pijt af, mijn huis af, mijn auto. Mijn moeder, ik ga nog steeds geen fucking gordel dragen, grap. Geen gordel. Arnhem City. You are now rocking with J-Lion. Gotta love it. Leven geeft je veel vragen. Je moet niet je leven haten. Je moet niet over je leven klagen. Met wat jij allemaal doet, moet je niet over je leven praten. En jij helemaal niet, want het is saai. En ik hoef geen blootje op zijn tanden als een haai. Leven geeft je veel vragen. Je moet niet je leven haten. Je moet niet over je leven klagen. Met wat jij allemaal doet, moet je niet over je leven praten. En jij helemaal niet, want het is saai. En ik hoef geen blootje op zijn tanden als een haai. Een haai. Wie is jouw favoriete artiest van afgelopen jaar? That's probably me, nigga. Ik heb gehoord dat de box gaat weg, hè. Kaka. Dat is pas kaka. Een eindje van overal, vriend. Het wordt gewoon zo'n soort van TMF. TMF is ook kaka, man. Ja, man. Wat verwacht je van vandaag, man? Niet veel. Ik zet hem gewoon hier in de kast of in mijn schoenenkast. Hier, nee, maar het is niks, man. Het is niet, ja, moet ik zeggen. Het is niet super of zo, toch? Het is maar een award, man. Het is niet, ja, ik weet niet wat ik erop moet zeggen, vriend. Ja, het idee is lauw, weet je, dat je genomineerd bent en chillen, blablabla. Ken je de Urban Awards? Ja, dat bedoel ik. Begrijp je? Fuck that shit. B-E-R! De B-E-R! Eigenlijk moet je vandaag lenen, ik ga naar de Urban, man. Wat is dat dan? Kijk, hij heeft altijd mijn ketting, hè? Altijd, ja, vindt hij leuk. You know, I love it. Picture me rolling. Ik ben helemaal scared, vriend. Ik ben helemaal gek, bro. Maar je bent toch getekend met top, man? Ja? Dan moet je toch iets hebben, of niet? Ik sta 6 maanden vast, vriend. Moet ik niet eten. Moet ik leven, G. Hoe leef je niet dan? Leef ik niet. Ik leef niet, brother. Zie je niet hoe para ik ben? Ik leef niet, jongen. Vriend, ik kan daar wel uren over doortrekken. En zegt je mij, die Urban Awards dit. Dat fuck die Urban Awards, brother. Ik ben de heetste rap van heel fucking Nederland. En ik heb geen kanker money, vriend. Laat me iets doen, laat me fucking eten. Maar zolang mensen me laten eten, ga niet aan mij verwachten van ik doe mee in een documentaire of ik ga niet lachen, dit, dat. Fuck die shit, nigga. Fuck die shit, brother.